Hallo iedereen, welkom in mijn video. Ik ben Karina en dit is mijn kanaal Vloeiend Vlaams. Ben je nog niet geabonneerd? Doe het dan eerst even en klik op het knopje hieronder. En dan missen jullie niks van mijn video's. Zo, in Vloeiend Vlaams ga ik jullie deze keer vertellen over een woord, of beter gezegd twee woorden gecombineerd. En dat zijn de woorden jammer en genoeg. Jammer, genoeg. Jammer betekent zoiets in het Engels als ja, it's a pity, het is jammer. Genoeg betekent enough. Maar als je die twee woorden naast elkaar hebt, samen, als één geheel, als je die als één geheel gebruikt, jammer genoeg, dan betekent dat iets helemaal anders. Dan betekent dat helaas. En wat betekent nu het woordje helaas? Ja, in het Engels? Nee, zo goed is mijn Engels niet. Helaas regent het. Oh, ik wou graag naar buiten vandaag, maar helaas regent het. Niks aan te doen, helaas. Jammer genoeg regent het. Of het regent helaas. Het regent jammer genoeg. Jammer genoeg heb ik niet veel geld om die nieuwe trui te kopen. Helaas heb ik niet veel geld of niet genoeg geld om die nieuwe trui te kopen. Helaas is hetzelfde als jammer genoeg. Maar jammer genoeg altijd samen gecombineerd. Niet als één woord, maar als twee woorden, maar het vormt wel één geheel. Terwijl jammer apart en genoeg apart is helemaal iets anders. En dit zorgt vaak voor verwarring bij mijn leerlingen. Als er in een tekst jammer genoeg voorkomt, dan gaan ze denken aan jammer en aan genoeg. Ja, en dan... Dan is het niet logisch. Dus je moet het echt samen zien. Jammer genoeg. Bedankt voor het kijken en ik hoop dat jullie iets hebben aan deze video. Tot ziens!